Ik ben Frank Weerwind, 57 jaar geleden geboren in Amsterdam. Ik heb een geweldige jeugd gehad, dankzij mijn ouders. Daar ben ik ze altijd dankbaar voor. En mijn eerste installatie in de gemeente Niedorp als burgemeester, waarbij ik de samenleving mocht dienen, is voor mij nog altijd een momentum van echt herinnering. Een mooie herinnering, een prachtherinnering. Ja, natuurlijk heb ik ook geblunderd, want we kunnen altijd over alle Hosanna-momenten praten, maar er zijn ook momenten waar ik geweldig op mijn bek ben gegaan. Ja, en ook die momenten herinner ik mij nog goed. Ja, en dan gaat het er nadrukkelijk ook om daar weer lering uit te trekken. Luisterend vermogen naar de samenleving. In de samenleving staan en beseffen dat je voor mensen mag werken, met mensen mag werken. Het klopt, ik heb geen ervaring als jurist. En tegelijkertijd ga je wel naar een departement en naar een taakveld wat gewoon juridisch is. Maar ik ben politiek bestuurder. En als politiek bestuurder mag ik met topjuristen samenwerken. En als we samenwerken aan hetzelfde doel, dan kan ik dat ook. En dan zal ik dat ook laten zien in de praktijk. Hans Weijers, eerste kabinet Kok, waarin deze econoom gevraagd werd om minister van Economische Zaken te zijn en te worden. Heeft ook 4 jaar gedaan. Hoe hij die 4 jaar invulde. De mededingingsautoriteit hebben we nog steeds aan hem te danken. Maar ook de moeilijke beslissingen schuwde hij niet en wist hij op in helder rond Hollands uit te leggen. Eerst wat ik het allerbelangrijkste vind om morgen te doen, is weer beseffen dat wanneer ik deze portefeuille invulling mag geven, dat het om mensen gaat. Mensen die hun recht kunnen vinden, kunnen halen en kunnen verkrijgen. En of dat nou is tussen conflicten tussen mensen onderling of tussen mensen en de overheid. Ik vind van het allergrootste belang dat die toegankelijk is en bereikbaar is voor iedereen. En ik zal niet in de eerste paar weken harde resultaten kunnen laten zien. Nee. Maar ik ga wel het gesprek aan als hard resultaat. Juist met allerlei koepelorganisaties, mensen in de samenleving. Om te horen hoe de rechtsbescherming ervaren wordt. En hoe we echt stenen kunnen bijdragen om het beter te laten worden. Dat gesprek wil ik aangaan.